dan zijn jullie getrouwd. Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like a takeout. Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Met mannen flirten, denk je veel. Maar ik doe bang tot jou, priëel. Lieve Esther, vanaf onze eerste ontmoeting wist ik dat er iets bijzonders tussen ons was. Ik beloof je dat ik altijd naast je zal staan en je zal helpen je de gaven en talenten mijn Godje gezeefd heeft te ontplooien. I never thought it could be so true. Jouw zorgzaamheid, enthousiasme en avontuurlijkheid zijn een bron van inspiratie voor mij en ik wil je steunen in alles wat je doet. Samen hebben we al veel overwonnen van onze persoonlijke angsten tot het beklimmen van de Kilimanjaro en ik weet dat we alles aan kunnen zolang we elkaar hebben. But when we're standing side by side. Well, there's no darkness left to hide. Door mijn worstelingen heen heb je altijd het vermogen gehad om je troost te bieden. Ik ben mijn inspiratie en mijn motivatie om elke dag het beste uit mezelf te halen. Ik beloof je dat ik met je zal omgaan zoals God het van mij vraagt. Ik zal je met respect, waardigheid en zorg behandelen, je eer bewijzen en je bijzondere kwaliteiten waarderen. Ik zal je behandelen zoals een man dat aan zijn vrouw verschuldigd is. So I give you my heart. Esther, ik beloof je dat ik er altijd voor je zal zijn. Ik zal voor je zorgen, je beschermen, je steunen. There are no words to describe this feeling of what it means. Ik beloof je dat ik je lief zal hebben, dat ik je nooit zal verlaten, in voor- en in het tegenspoed. De ziekte en de gezondheid, en dat ik je trouw zal zijn tot de dood en scheiden. Ik kijk uit naar een toekomst samen. Ik geloof niet in toeval en ik geloof dat God ons samen heeft gebracht om elkaar lief te hebben en samen een liefdesverbond aan te gaan. Bij jou voel ik me veilig en volledig mezelf. En dankjewel dat je op me hebt gewacht toen ik meer tijd nodig had. Dat je me die tijd gaf. Ik weet dat jij 100% voor mij gaat. So I give you my heart. En nog steeds kan ik dagelijks opnieuw verliefd op je worden als ik je zie. Je grote lach die bijna niet van je gezicht te krijgen is. En je speelse ogen. Altijd vrolijk, altijd geïnteresseerd in hoe het met me gaat. Bij jou voel ik me veilig en volledig mezelf. Ik heb het vertrouwen in dat we ook de dalen samen doorkomen. Geef me het vertrouwen dat ik op je kan bouwen. Maar de ultieme sportprestatie die jullie hebben ondernomen is toch wel het beklimmen van Kilimanjaro. De hoogste berg van Afrika, gelegen in Tanzania. En dat is een uitdaging. Maar jullie hebben het gedaan. En jullie vertelden mij, het was soms moeilijk, er waren ontberingen, het was afzien. Maar jullie vertelden dat het gelukt was omdat jullie samen waren.
En als de een het even niet meer zag zitten, kon de ander de juiste woorden vinden om toch nog even door te gaan. En dat avontuur is wellicht een mooie metafoor voor het avontuur wat hier vandaag start. Een huwelijk. Want er zijn een aantal parallellen te trekken. Want als je aan zo'n klim begint, dan weet je niet of je de top haalt. En dat is ook een beetje vergelijkbaar met het starten van een relatie. Je kunt je nog zo goed voorbereiden, je kunt nog zo verliefd zijn, maar je weet niet wat je allemaal onderweg tegenkomt. En zo begint dan ook de klimtocht naar boven. Als dat lukt, kan je de top halen en genieten van het prachtige uitzicht. Dat we nog vele bergen mogen beklimmen en pieken mogen bereiken. Maar het leven en ons huwelijk zullen niet altijd uit hoge pieken bestaan. Maar ik heb het vertrouwen in dat we ook de dalen samen doorkomen. Ik kijk uit naar een toekomst samen, naar alle nieuwe avonturen die nog mogen volgen. En ik hoop dat we ooit kinderen mogen ontvangen en samen een liefdevol gezin mogen vormen. Blij zijn als jij blij bent, huilen om jouw droefenis en heel mijn leven met je delen tot deze reis ten einde is.